In deze video ga ik 5 manieren met jou delen hoe jij jouw kennis kan omzetten in online producten en hoe je daar geld mee kan verdienen. Hola, welkom op dit kanaal. Elke week deel ik hier tips over sales en video marketing voor ondernemers. Heb je het nog niet gedaan? Abonneer je dan op dit kanaal, zodat jij op de hoogte blijft. Laten we snel beginnen. Nou, de eerste waar je aan zou kunnen denken is het delen van een template. Je kunt dan denken aan een template bijvoorbeeld voor social media. Iets wat heel handig, makkelijk in te vullen is en gelijk te gebruiken. Zoals voor Instagram posts. Ik heb zelf een hele handige videoscript template en daarin heb ik gewoon een aantal stappen gezet waar je aan moet denken voordat je je eigen video's gaat maken. Nou, zulke dingen zijn heel erg gewild, want het scheelt tijd en vaak ook frustratie om dingen zelf uit te zoeken. En ja, je rekent er niet gelijk de hoofdprijs voor, ergens tussen de 7 en 30 euro misschien. Maar denk erover na, misschien heb jij nog een hele handige template liggen die je kan delen met jouw volgers. Een ander online product zou kunnen zijn audiobestanden, het delen van audiobestanden. Wellicht zijn er bepaalde meditaties die je al vaak gebruikt in jouw lessen, die je zou kunnen opnemen. Of wellicht zijn er bepaalde oefeningen die je ook zou kunnen uitleggen door het op te nemen, waardoor mensen ook onderweg of als ze in het vliegtuig zitten of ergens anders er ook naar kunnen luisteren. Er zijn best wel veel applicaties die je daarbij kunnen helpen, dus je hebt in principe niet veel nodig. Je telefoon en een goede microfoon, want het geluid moet natuurlijk goed zijn. En een hele fijne software-applicatie die je kan gebruiken heet Audacity. Ik heb het hier even bijgezet. En daarin kun je ook audiobestanden bewerken. Een e-book, dat is zeker ook een digitaal product die ik aanraad. Het kost misschien iets meer werk om een goed, waardevol e-book te creëren. Maar als je het eenmaal af hebt, kun je het eindeloos blijven aanbieden op allerlei momenten. De prijs varieert zo tussen de 7 en 27 euro. Maar je kan het misschien nog waardevoller maken door een aantal extra videolessen eraan toe te voegen. Of een aantal extra audiobestanden of een werkboek bijvoorbeeld. Dan kan je misschien wel tot 47 euro, dus net onder de 50 euro rekenen. Dus kijk wat voor soort e-book jij zou kunnen maken. En als het gaat om het ontwerp en design van de voorkant, et cetera, dan raad ik zeker de website aan canva.com. Wat ook een online product is die je zeker zou moeten overwegen, is het maken van een online cursus. En ik weet, voor velen klinkt dat als heel complex, dat kost heel veel tijd. Maar ik kan je vertellen, dat hoeft niet per se zo te zijn. Want wat ik altijd aanraad, is een online cursus te maken door te starten met het aanbieden van een pilot. En een pilot wil zeggen dat een kleine groep mensen jouw online cursus gaat uittesten. Dus de cursus is nog niet helemaal af, is nog niet helemaal perfect. Maar gaandeweg kun jij je cursus gaan bouwen. Je krijgt al feedback van de deelnemers. Zij betalen je hier al wat voor. Niet het uiteindelijke bedrag wat je misschien in gedachten hebt, maar gewoon ietsje lager, want je bent nog bezig in dat proces. En je kan vragen om testimonials. Ik heb het meerdere keren op deze manier gedaan en het werkt echt heel fijn. En uiteindelijk, als je cursus dan helemaal af is en je hebt de feedback gekregen van die deelnemers, kun je natuurlijk een hoger bedrag gaan vragen, echt van een paar honderd euro, afhankelijk van wat voor soort cursus het is, hoeveel waarde erin zit, hoe lang het is, etc. En als laatste raad ik je zeker aan om na te denken over iets als 1-op-1 coaching of groepscoaching. Er zijn allerlei softwarepakketten die je daarbij in kunnen ondersteunen. Je kunt het via Skype aanbieden, je kunt het bijvoorbeeld via Zoom aanbieden. Heel handig, er zit ook best wel veel interactiemogelijkheden in. En daarvoor iets als groepscoaching of 1-op-1 coaching, dat kost jou uiteindelijk meer tijd dan het maken van een online product eenmalig en dan te verspreiden. Daar zal ik echt wel een stuk meer voor vragen, want dat is jouw meest kostbare tijd, zeg maar, die jij geeft. Nou, dit waren ze 5 digitale producten die ik zeker aanraad.
Ik ben heel erg benieuwd naar de digitale producten die jij al hebt op dit moment. Maar ook, naar aanleiding van dit filmpje, misschien is er eentje die je de aankomende weken wil gaan maken of de aankomende maanden. Laat het zeker even weten in de comments. Wil je nou gaan starten met het maken van video's? En als het gaat om digitale producten, is dat natuurlijk een hele mooie combinatie. Dan raad ik je aan om mijn gratis video starterskit te downloaden. De link is hieronder te vinden en ik bied daarin gewoon een aantal tools om jou te helpen om de eerste stappen te zetten in jouw videoreis.